Je voicemail. Wat staat er op je voicemail? Je bent een slechte leugenaar, Bart Venneker. Waarom doe jij zo? Is er iets? Ik weet het niet. Misschien moet ik dat aan jou vragen. Eva, ik... Ik ga wel slapen, oké? Jij doet wat lichter. You look great. Thank you. You too. You work way too much. I know. It's really busy at the moment. How was your night with the Chinese? After 30 minutes, they were drunk. So I sat there for 5 hours listening to Mandarin. But I sold one flat, at least. Oh, yeah, because we were just fighting over, you know, who had the most horrible weekend. Stuff was in Naples. Yeah. How was it? The food was disgusting. Oh. And even the kids were dying to get back, so, you know. Yeah. Well, I probably had a most horrible weekend of my entire life, actually. Oh? Yeah. My father visited me spontaneously without any warning, trying to talk with me about the meaning of life, whatever that is, and, strange. So that was your father? Yeah, but now he's home. So, but how was the new wife? Very Russian, very skinny, very blonde. May I offer the ladies a glass of champagne? I cannot drink all that alone. please, will you? Okay, let's go for it. Ray! Ja? Lieve schat. Het enige wat wij willen, is dat jij nog heel lang bij ons blijft, begrijp je dat? Die spanning, jongen. Echt wel die zenuwen daar zien. Maar kijk nou wat je allemaal bereikt hebt. Ja. Kijk nou naar dit huis, naar die gouden plaat. Wat heb je nou nog te bewijzen? Oh, Jezus Christus, begrijp je dat dan niet? Zonder mijn pilsje gaan ik kapot! Oké, Dre. Dan zeggen we het af. Zeg dat nog eens. Als jij je toch wel helemaal klim gaat zuipen, dan zeg ik liever maandag alles af, de arena, alles. Oh ja, doe je dit? Ja. Nou, volgens mij is er maar één zeker iemand die dat bepaalt. Namelijk ik! Dat is prima. Maar dan ga je zelf het kantoor maar runnen ook. En de contracten tekenen. En met de juristen bij elkaar komen voor de schadeclaims. Ik doe het niet meer. Ik dacht dat jij achter mij stond. Dat is het dus nou juist. Ik wil niet dat jij... Weet je wat, Dres? Weet je wat ik doe? Ik ga van de Noordwijk. Nee. Zodat je maar helemaal klem gaat cijfers, zodat wij met de ambulance nog zaken kunnen komen, zeker? Hey, bemoei je er toch niet mee van? Well, you look tired. Have you been working too hard? I suppose so, yes. I needed to get away from the hotel with all this tension and I had nowhere to go to but here. Well, yeah. You're always welcome. Thank you. But are you sure you won't be in trouble consorting with a German? I prefer to think of you as an artist. Mm. Well, start with a drink. This is very good. Zum wohl. Er is iets om ons heen, Richard. Iets om ons heen? Iets wat buiten ons is en af en toe naar binnen glipt. Een warmte. Een aangename warmte die je bedwelmt, maar ook in verwarring brengt. Dat denk ik tenminste, maar dat weet ik niet zeker. Het is een waanbeeld, liefje. Komt door vermoeidheid, je werkt te hard. Ik voel me zo schuldig. Wij hebben het zo goed. Wij hebben geluk. En de gelukkigen die moeten worden gestraft. Marina, liefje, dat is echt onzin. In het Westen heerst nou eenmaal welvaart. Kunnen we niks aan doen. Wat doen jullie?